Hallo iedereen en welkom bij een geheel nieuwe Let's Play, ditmaal over de singleplayer browsergame Sryth, The Age of Igtheon. In deze browsergame speel je de rol van een avonturier die is aangekomen op het continent van Taisa in de hoop om een handvol goudstukken te verdienen en bekendheid en faam. Dit zul je doen gedurende deze browsergame door verschillende quests en questlijnen aan te nemen, ook wel bekend als saga's. En uiteindelijk dieper en dieper in het verhaal te geraken en uiteindelijk te achterhalen welke dreiging de continent van Taisa en ook de gehele wereld van Sryth aan het bedreigen is. Ik heb gekozen voor deze browsergame omdat deze browsergame qua layout en voor toegankelijkheid over het algemeen een vrij simpele game is in elk geval. Heel veel is tekst, heel veel zijn links, heel veel zijn knoppen en dergelijke, dus dingen zijn relatief eenvoudig. Dit maakt de game uitermate geschikt voor iemand die ook net met een screenreader leert werken. Dus de layout is relatief simpel en dergelijke. Veel tekst en veel basiselementen die beginnende computergebruikers ook bij trainingen als eerste geleerd krijgen in elk geval. Zoals ik al zei, de game is hoofdzakelijk single player oriented. Dus er zijn wel enkele hele kleine multiplayer aspecten in de game, maar over het algemeen speel je vooral op je eigen manier en je eigen tijd. De game is over het algemeen gratis. Er zijn iets van 40.000 pagina's met content. Als gratis speler dan krijg je 2000 pagina's om te proberen. En de resterende pagina's is beperkt voor Adventure Guild members. Dus dat zijn eigenlijk betalende leden. Die dus een membership eigenlijk hebben gekocht. Maar maak je geen zorgen, over het algemeen zijn die 2000 pagina's een aardig idee om ervoor te zorgen dat je een aardig idee van de game krijgt. Ik wil wel alvast waarschuwen, want er is namelijk wel een risico in elk geval. Dat zie je wel dat je... ik heb dan best wel veel geld in de game gepompt, wat achteraf niet nodig was geweest. Dat zijn vooral de zogeheten equipment packages. Gedurende deze Let's Play zal ik zoveel mogelijk gebruik maken van equipment die gewoon in de game te vinden is en dergelijke. Dus ik zal over het algemeen niet showcaseen wat er gekocht kan worden en dergelijke. Dus ik zal vooral laten zien wat je kan verkrijgen door gewoon te spelen. Dus, laten we in deze eerste video was ik van plan om een soort overview te doen. Dus het begin te maken met een karakter en wat meer van de interface te laten zien. We spelen door het proloog heen en dan vanaf dat punt beëindigen we dit deel en dan gaan we uiteindelijk verder in deel nummer 2. Dus we zijn nu bovenaan de internetpagina. Dan zie je de titel van de game eigenlijk. Blank. Tabel met 3 column en 3 right. Tabel. Blank. Welcome back Elveron. Welcome back Elveron. Link sign out. Sign out. Email Elveron 100. Ik ga gewoon inderdaad van boven naar beneden. Account AG lifetime upgrade never. Op sommige momenten is er een Adventure Guild Membership Lifetime Upgrade. Dus die heb ik toen volgens mij ergens in 2017 of zo, toen ik met dit account begon, was het toen een aanbieding. Dat was ook een beetje net voor nieuwjaar volgens mij. Toen, meestal vlak voor de jaarwisseling dan zijn dit soort aanbiedingen wel aanwezig. Dus voor $20 kon ik iets van Adventure Lifetime Upgrade krijgen. Dus andere abonnementen zijn uiteraard per maand of per andere tijdspannen. Tabel met character. Options. Ja, je ziet dan een lijst met karakters. Ik ga gewoon van boven naar beneden, dus in principe nog niet heel veel trucs of wat dan ook. Status. Last saved. 1. Palantas. Palantas, mijn main character. Link play. AG. Adventure Guild status. 97 days ago. 97 dagen geleden. 97 days. Ja, 97. 2. Darsakius. Twee karakters Darsakius. Link play. Ook een playlink, dus ik begin met je karakter. AG. Adventure Guild. 406 days Wow, ago. die is al bij meer dan een jaar niet ingelogd geweest. 3. Zershixia. Zezaxia, Link play. dat is een female character. AG. Ook Adventure Guild status. 93 days ago. 93 dagen geleden. Ik moet echt weer eens gaan spelen. 4. Nora Varian Gate. En ik heb dan dit karakter aangemaakt voor de Let's Play. Period. Nora Varian Gate. Nora Varian Gate. Dat is eigenlijk een beetje de initiale NVG. Dus wat dan weer gelinkt is aan het Novision Gaming YouTube kanaal. Dus super awesome. Physic Link play. Play. AG. Adventure Guild status. Die is helemaal niet ingelogd geweest. Oké, dus we gaan ook gedurende deze video ook door character creation heen. Dus dan zie je ook gelijk hoe het hier werkt in de game. Ik druk op enter op play. Nora. Blank.
SR. Dan gaan we van boven naar beneden. Nora Varian Gate is just about ready to set out on her adventures. Klinkt goed. You'll first need to choose her starting skills and a magical power. Oké. Please continue knob. Please continue. Please continue knob. Knop, dat is eigenlijk ja, de Engelse versie van knop. Button. Normaal gesproken zou je moeten zeggen, maar het is niet zo. Oké. Tabel met blank. Selecting your skills. Selecting your skills. Distribute 20 points among no more than 4 of the skills below. We moeten 20 attribuutpunten over 4, maximaal 4 skills zetten. Left. Nou, sowieso 4. Aline Volgens mij, je hebt geen keuze. Skills selected. Skills selected. 4 max. Tabel met 2 0 skills selected, 4 maximale skills. -1 arcane knob. 1 arcane knob. Link. Hoe zat het ook alweer? 4 max. Een tijd geleden hier niet geweest. -1 Er zijn de buttons voor +1 skill point in de skill van Arcane. Link. Arcana. Arcana. En dan kun je dus een x aantal punten met die knoppen hierboven. -1 arcana. -1 Arcana. 1 arcana knob. En er staat dan een plusje voor. +1 Arcana. Link. Oké, Link. Archery. Archery. Daar kunnen we makkelijk aankomen in de volgende video. Diplomacy. Diplomacy vind ik een belangrijke. -1 horsemanship knob. Diplomacy. Link. 1 Even diplomacy kijken. knob. -1 diplomacy. 1 diplomacy. Ik vind diplomacy vind ik wel belangrijk. 1 diploma. Dus ook een paar keer op enter. Link. Diplomacy. Diplomacy. Lesson in Boervold. Er zit een -1 horseman. Aline lesson in Boervold. Nee, niks 1 diplomacy Oké, knob. super kinky. 1 plus 1. Link. Diplomacy. Aline lesson in Boervold. -1 horsemanship. Dispatching of Aberdeen in Boervold. Aline lesson in Boervold. Even kijken hoe dat precies zit hoor. Debut. SR blank. Tabel met blank. Select Aline lesson in Boervold. 14. Points left. Oh ja. Aline lesson in Boervold 14. Maar een van de redenen vergeet deze stem het best wel Aline lesson in Boervold 1. raar weer. Dus oké. Never mind me. Ik ga even 1 puntje van diplomacy haal ik weg. Zodat je nog 15 punten over hebt. Dus even goed in de gaten houden dat ik het goed doe. Ik zet 5 punten in diplomacy. Waarom dat hier niet wordt weergegeven vind ik vreemd. Horsemanship kunnen we ook uiteindelijk nog achterkomen. Ik weet niet in hoeverre dat heel erg handig is. Ik vind lore wel handig om te hebben. Het scheelt uiteindelijk een hoop koppijn om eraan te komen. Dus in die zin waarom wordt er niets weergegeven. Over het algemeen heb ik er normaal gesproken geen problemen mee. Ik vind het wel heel grappig zeg maar, dat hij nou juist op de video heel erg moeilijk aan het doen is. Dus nou ja. Seamanship kunnen we makkelijk aankomen. Thievery is ook een hele handig om te hebben vind ik. Want dat zorgt er uiteindelijk voor dat je met verschillende dungeons met traps overweg kan. Dus het is altijd wel handig om te hebben. Al zo vroeg mogelijk. Ik kijk de hele tijd nu even boven hoeveel punten we nog over hebben. Oh, we hebben er één te veel ingezet. -1 thievery knob. 1 thievery knob. Minus 1 thievery. Nou zitten we op 5. Unarmed combat. Unarmed combat. Aline -1 weapon. 1 weaponry knob. Aline -1 woodsmanship knob. Even kijken hoor. Woodsmanship. Blank. Woodsmanship en dergelijke. Dat geeft vooral bonussen bij random encounters. Dat zal ik allemaal later uitleggen als we daar uiteindelijk aan komen. Maar ik vind unarmed combat ook een basisding om te hebben. Want dan kun je ook eventueel jezelf verweren zonder wapen vast. Oké, dat was hem dus. Please continue heb je onderaan heb je een knopje please continue. Druk je op enter. En dan kunnen we nou een power selecteren. Conjuration. En je kan ook uiteraard hier op vraagtekens klikken. Hier zijn de vraagteken. We gaan niet voor divination. Elementalism. Fortification. Gating.
Illusion. Necromancy. Necromancy, daar ben ik in geïnteresseerd. Want dat is eigenlijk de enige skill die je te pakken kan krijgen Left bracket. op deze manier. Question. En niet zomaar op andere momenten in de game. Dus dat is wel jammer. Ik heb nu op het vraagtekentje gedrukt van de Necromancy. Necromancy. Necromancy is the magical sphere that deals with death and the undead. A character skilled in necromancy will be able to exercise power over both the dead and the undead. Necromancy is a dark, controversial, and powerful magical discipline that remains largely frowned upon by most practitioners of magic. Many mages who delve into the necromantic arts choose to keep their endeavors a secret. Link go back. Ik kan me inderdaad voorstellen dat er raar naar gekeken wordt als je necromancy zou beheersen. SR White Necromancy. Maar goed, Necromancy. Necromancy is the a character. Ja, Necromancy. dus ik weet van Link go go back. back. Link go back. Oh, space. Go back. Many mages who Escape dan. necromant a character skilled in SRYTH. Oh. SRYTH. Hij opent in het tabblad. Document vents. Oké. Link. Ehm, Necromancy. Link select necromancy. Select necromancy. SRYTH fantasy. Het linkje daaronder. Blank. SR 20. Your adventures are about to begin. You're the lone passenger on the Oké, dames en heren, dit is het eerste stukje tekst van het proloog. En ik zal uiteraard commentaar geven waar nodig. Heel veel leesplezier. You're the lone passenger on the coach bound for Link Hockler, a small settlement tucked into the Linkhart Hills region of Southwest Linktesaw. Al deze links in elk geval, die, als je daarop klikt, dan krijg je additionele informatie over het gebied of over de windrichting of over in de bovenste link Hawklore, de stad bijvoorbeeld. Dus dat is best wel interessant. To view Hawklore on the map of Tesaw, link click here. The map will launch in a new window. Link the map in the Hart Hills. You've never before been to this part of the kingdom, but an insatiable thirst for adventure has at last drawn you out of the quiet existence you've long known and into the wider, albeit more perilous world. Hint: clicking the link below will take you to the next game section. Clicking the link below will take you to the next game section. You will often have multiple links at the end of a game section from which to choose your next course of action. Met one black square link, Dan krijg je dus please nu continue. een Please Continue linkje. Dan ga je eigenlijk naar de volgende pagina in het verhaal wat je dus nu aan het lezen bent. Er is een kleine shortcut voor JAWS gebruikers onder ons. Dit werkt uiteraard ook voor NVDA gebruikers voor op Windows. Als je Ctrl-Home bent, dus als je bovenaan bent, volgens mij is dan de N-knop ook voor NVDA. Om daar naar het eerste de beste tekstelement te springen. Dus dan hoef je uiteindelijk niet door een hele lijst aan links die uiteindelijk alleen maar groter worden hierboven. Link Mordregarn, the Lost Kingdom. Mordregarn, the Lost Kingdom. Sterikun, the Fielding. Link Adventure Shop. Nou ja, Adventure Shop en dat soort dingen, dan hoef je daar niet langs in over. Dus Ctrl-Home en dan de N om uiteindelijk bovenaan te komen. Blank. 27,451. Dat is de pagina van het boek, van het totale aantal pagina's. The first step you took on your Zoals ik al zei, er zijn er 2000 voor gratis leden en additionele 30 tot 40.000 voor Adventure Guild members. The first step you took on your journey toward becoming a professional adventurer was to embark on the long and arduous trek from the safety of your doorstep to the gates of Linktesaw, bustling capital city, Link Talinus. It's on one of the early legs of this journey, a bright crisp autumn morning, that you meet up with a coach on the southern outskirts of the Linkhart Hills. When you learn that the coachman and his sturdy wagon are ultimately destined for the nearby village of Linkhockler, your mind is made up. Weary from your recent travels, you pay the driver what seems like a meager fare and climb aboard, somewhat surprised to find yourself the sole occupant of the road-worn carriage's cramped, uncomfortable interior. Hint: you can adjust various link display settings to customize your game screen, including font style and text size. Least met one black square link, please. Overal heeft de developer wel heel veel gedaan ook om blinden en slechtziende spelers ook perfect te kunnen accommoderen. Dus super awesome. 27,000 only moments after you've taken your seat, the coach lurches to a start, rumbling and clattering over the twisting, uneven road that steadily winds its way north, deeper into the heart of the Link Kingdom. Least met one black square link, please continue. Please continue, gewoon weer enter. Pagina Maar kun je de gebruik van de N-knop eigenlijk om direct naar de tekst te springen? However, the wilds of the world are dangerous, unpredictable places where even the very wary may suddenly find themselves facing perils both grave and unexpected.
List met black square link please. Please continue. Sommige tekstjes zijn gewoon relatief kort, dus dat S. klikt wel lekker door. An overcast afternoon in early autumn at the edge of a seldom used forest road a few miles south of the village of Link Hockler. Your eyes creep open as a painful gasp escapes through the thin slit separating your cracked swollen lips. Of your head forces your eyes closed as you struggle to remember and begin making sense of your current circumstance. The discomfort momentarily ebbs and once more your eyelids slowly part. List met one black square link please. What did happen? What in the bricks happened? We'll see soon enough. With your sight rapidly clearing, you quietly begin to gather your bearings. With your sight rapidly clearing, you quietly begin to gather your bearings. You quickly discover, much to your dismay, that you're seated on the ground. At the base of a tree, your battered torso bound to the trunk of the rough-skinned forest giant by a thick, unyielding length of rope. From what you can tell, given the restrictive awkwardness of your position, you no longer have your weapons. Hint: without a weapon in your hand, unless you possess a sufficient level of mastery in the skill of unarmed combat, you'll notice that your melee rating has decreased. You have little recollection of the attack on the coach, save for your confrontation with the apparent leader of the bandits, an ill-conceived scuffle that ended when the cudgel-wielding brigand delivered a staggering blow to the side of your head. It was that savage, well-placed strike that apparently robbed you of consciousness and ultimately landed you in your current predicament. List met one black square. Er is uiteraard ook nog een klein stukje interface hieronder, onder dit stukje tekst. Ook niet heel onbelangrijk natuurlijk, maar ik wacht op het moment om het goed te kunnen laten zien. Dus als je van bovenaf gaat, heb je daarna een aantal linkjes, dan heb je de hoofdtekst eigenlijk waar je bent. En daaronder heb je dan nog een character panel. Nora Variant Gate. View, dan krijg je uiteindelijk een wat meer in-depth view van je character. Dus wat het draagt, wat voor... noem het even een character sheet eigenlijk, wat je dan te zien krijgt. MR, melee rating, is eigenlijk je overall combat skill eigenlijk, je rating. Hoe hoger je melee rating, hoe vaker, hoe beter het is in elk geval. Want dan kun je steeds meer enemies gewoon prima hebben. 27, dat is niet heel monsterlijk hoog in elk geval. Mijn main character heeft voor mij een melee rating van over de 500 volgens mij. Maar er zit ook al heel veel donator equipment zit erop. Link SP. SP, stamina points. 35. Nou, dat is helemaal goed. We zijn volledig gezond. Link NV. NV, Nivernal Reserves. Eigenlijk ook wel vertaalt het eigenlijk naar je mana. 9 van de 9. Link ST. Basic Link IT. Ik weet niet precies wat dat zijn. ST en YT. Link SK. SK. Link PW. PW. Link OP. OP, geen idee. Your 2%. Link encumbered. 2% encumbered. Dat is eigenlijk hoeveel spullen je bij je hebt. Armor torso. Armor torso. Je ziet eigenlijk alles van je inventaris wat nu standaard open staat. Dat staat standaard open. Als we hier even voorbij skippen. Wat even nou buiten omlaag de hele tijd. Armor legs. Miscellaneous items die je in je inventaris zou moeten hebben. Stats, dat is eigenlijk een beetje de eerste tabblad. Dan krijg je dus al wat meer detail van je stats. Dus krijg je bijvoorbeeld je agility te zien, je aura, je mind, je body, je might. Dat soort stats eigenlijk. Zal ik zo meteen even laten zien. Items, nou die staat nu open. Skills, je skills panel. Dus eigenlijk welke skills je beheerst. Via je skills panel kun je uiteindelijk je skills trainen. Dat gaan we uiteraard ook doen in een opkomende video. Powers, je kun je powers ook trainen via deze tabblad. En te zien welke powers je hebt. In dit geval is dat voor ons alleen necromancy. Adds adventure tokens volgens mij. Ik weet niet precies wat dat precies doet, maar... Of adventure finder volgens mij. Ik doe hier eigenlijk nooit wat mee. Rest, dat kun je meestal doen in een stad. Dan kun je dus resten om uiteindelijk je stamina points weer aan te vullen in je Nivernal Reserves. Save, die zul je uiteindelijk ook regelmatig moeten gebruiken. En quit om uiteindelijk je game te verlaten. Oké, Ctrl Home. En even naar het volgende stukje tekst. Please continue. En je kunt met een tab langs alle tekst. En dan zijn we op de volgende pagina.
Dan gaan we verder met het verhaal. Taking care not to attract attention to yourself, you test the rope that encircles your torso only to discover that the thick unforgiving binding offers you little hope of slipping free. Instinct takes over. Instinct takes over. Realizing that you cannot afford to remain in such a vulnerable position, bound and weaponless, you hurriedly begin to formulate a plan of escape. It's at that precise moment, with your thoughts beginning to race, that a soft feminine voice slips into your left ear. Not just yet. Let me distract them. List met one items. Black square link, Please continue. Met one items. Yeah. SS20. Startled by the voice, you turn in the direction of the sound only to find that no one is there. Klein stukje sneller. Be still. This time the whisper, noticeably harsher, slips into your right ear. You won't see me and neither will they. Don't call attention to yourself. Keep still, you're almost free. I'm going to draw them off. You're about to whisper a reply in an attempt to discover the identity of your unseen would-be rescuer when you suddenly feel the ropes binding you to the tree loosen against your chest. Nou, toen waren we vrij. There you're free, whispers the voice at your left ear, but don't move yet. Wait until they are gone and then take flight west through the forest. When you reach a stream, follow it north to the split rock. When you reach a stream, follow it north to the split rock. I'll meet you there. Here, take this before you go, you might need it. Something lands softly on the ground to your right. Turning only your head, you glance down at the dagger that's just been deposited next to your leg. Without a second thought, you furtively take possession of the weapon. Hint: sometimes when you have the opportunity to acquire an important item, it will be automatically added to your inventory. Such is the case with the dagger. Item: added dagger, link view. Hint: be sure to wield the dagger you've just acquired so you won't be fighting unarmed. Hint: to wield the dagger, click the items button below to view your inventory. You'll to the left of the dagger to equip it. Hint: if you wish to stop wielding the dagger at any point, you may again click the square to its left to unequip it. Least met one items. Voordat we uiteindelijk dat gaan doen, had ik nog beloofd om de stadspaneel even te laten zien. Zoek op een zoekpotje. Gewoon met Ctrl F of Find en dan F op MR gezocht in ieder geval om direct bij het stadspaneel uit te komen. Dit kennen we. En hier krijg je dan in plaats van je items krijg je nou te zien, nu krijg je de andere stad te zien. Agility 15. 128 experience points. 17 points in body. Van deze skills in elk geval zijn 20 de maximale. Dus 15 van de 20 agility, 17 van de 20 body. 1500 goud. 18 might. 0 adventure tokens. 13 aura. BMS zijn battle markers. 17 mind. En ik ben nu unranked, omdat het krachtje net begonnen is. 19 in spirit. Good aligned. En luck 12. Unsaved. Ik heb nog niet eerder gesaved. Met de B kun je langs de buttons. Gaan we weer naar de items. Nu gaan we met Ctrl F op dagger. Dagger, sturdy dagger. ST staat voor sturdy. En daarboven staat een linkje met equip. Dus dan hebben we nu de dagger equipped. En dan gaan we verder met het verhaal. Dus please continue. SRYT 24. Startled by the voice, you turn in the direction of the sound only to find that no one is there. Be still. Oh. IEW dagger link view. Vandaar. Ik heb behoorlijk op view geklikt, maar laten we even kijken of we die... Oh nee, hij is niet, hij is weer dicht. Oké, daar gaan we weer. Heeding the whispered directive, you remain still, your eyes fixed on the three men standing less than a dozen yards away. Their backs are turned to you. As they peer along the winding forest road, it seems as if they are waiting for something. Suddenly a voice cries out to the right of the bandits. In unison, the three brigands spin their heads in the direction of the unexpected sound. The voice, unmistakably, what's that? Unmistakably the same one that only moments ago whispered into your ear, again calls out cruelly, taunting the bewildered trio. As the men take a few cautious steps toward the edge of the clearing, one of them turns and glances at you. Apparently satisfied with what he sees, he promptly turns away and continues after his two cohorts.
Die moet echt zijn ogen laten nakijken hoor. Want volgens mij hebben we eerder gelezen dat de touwen zijn weggehaald. Dus. Your captors reach the wall of undergrowth at the side of the clearing and halt. The voice, though it's plain, your captors reach the wall of undergrowth at the side of the clearing and halt. The voice, now considerably more distant, continues to call out to them. Kom dan! Though it's plain to you that the men are leery of following their unseen agitator into the wood. Free from the ropes that bound you and realizing that your window of opportunity may fast be closing, you swiftly and quietly regain your feet. Giving yourself only a moment to recover your balance, you quickly attempt to determine your next course of action. Hint: this game section ends with 2 possible courses of action. Click least met 1 items. Black square link attempt to flee as the voice directed. Hier krijgen we dus een split keuze in. Hier hebben we dus, kunnen we 2 mogelijkheden aanklikken. Black square link attempt to We kunnen dus de instructie gehoorzamen. Of we kunnen ervoor kiezen om attack your captors. Ik ga in dit geval inderdaad proberen te vluchten. 20. Trusting what you were told by whispering voice and with no desire to linger here in the presence of your captors, you attempt to sneak off to the west. Hint: you will now need to pick a random number to see if you will be successful attempting to sneak off. If, as a skill, a bonus for one of those skills, whichever is higher, will be added to the number you pick. Your bonus. Hint: click the pick now link below. Pick now. SRYTH. Dan krijgen we dus een nummer gerold om te kijken of we succesvol zijn met vluchten. 24,879. Least met 1 items. Black square link, please continue. Satisfied by the reassuring. En dat zijn we gelukkig. Road and steel. 79. Success. You needed greater than or equal to 50 to succeed. You get 53.26 for a total of 79 XP. 88 general. Stealing quietly through the dense undergrowth, you manage to move away from your captors without being detected. You stealthily cross the narrow overgrown road and plunge into forest. Once beneath the trees, you briefly pause to listen for any sound that might indicate that the bandits have noticed your escape and have taken up pursuit. Satisfied by the reassuring silence of your surroundings, you promptly resume your flight, heading swiftly west, deeper into the woods. Least met 1 items. Black square link, please continue. Please continue. Met 1 items. Please continue. Link 24. You head north and west through the woods, skirting around dense thickets of laurel and wide patches of bracken, all the while searching for the stream. Mentioned to you by the whispering voice of your unknown collaborator. Momentje hoor. Oké, Google. Volume 10% omlaag. Ik ga me er zelf een beetje aan storen wat hier aanstaat. Mentioned to you by the whispering voice of your unknown collaborator. As you reach the north side of a jagged hill, your eyes are drawn to the west, where a thin shimmering moss-lined band winds its way through the trees. You've found the stream. After pausing to briefly survey your surroundings, you move up to the edge of the stream and begin following it north, your eyes peeled for any sign of something that might resemble a split rock. You've covered nearly 300 yards when the welcome sight looms out of the forest ahead. Least met 1 items. Black square link, please continue. Wat zou het zijn? Wat zou het zijn? Zou het split rock zijn of zou het toch wat anders zijn? Wie zal het zeggen? Wie zal het zeggen? Rising up at the edge of the stream, its surface covered with a thick carpet of green moss, is a massive boulder split almost in half by a deep jagged fissure. As you draw up to the imposing stone, your eyes scour the surrounding wood for any sign of movement. Suddenly a soft feminine voice issues from somewhere behind the rock. Please stay where you are. It's better that we don't know each other. It's the same voice you heard previously. Least met 1 black square link, please. Least met 1 items. Ik ben er wel heel benieuwd wie dat dan eigenlijk is. 20. Heeding the directive of your unknown ally, you stand in front of the cracked boulder, your eyes still warily scanning the immediate area. Suddenly you spot a heap of objects lying at the edge of the undergrowth only a few yards to your right. Those are your things, says the voice, as if your discovery of the objects was directly observed. There are a few other items I took the liberty of adding. I hope they'll prove to be of use. Adding. I hope they'll prove to be of use. I must be off. You too would be wise to not linger here any longer than necessary. Keep following the stream, it will lead you to the road. Head north on the road and you'll reach Hockler. It's not far. Least met 1 items. Black square link, please continue. Goed. Least met 1 items. 20. The reason that, with countless questions churning in your mind, you begin asking the hidden stranger about how it was she discovered you, about the attack on the coach, about the reason the bandits were holding you captive. There's much that I might be able to say, but there isn't time. You and I are still in great danger here. I'll say only that you were meant to get into that coach, says the voice, but for all their cruel cleverness they never expected me. I'll say no more about it, not yet.
Just get yourself to Hockler. Please. The voice falls silent. Perplexed but grateful for all that your unseen abettor has done for you, you pronounce your gratitude only to have the spoken sentiment met with silence. Krekel, krekel. The soft, mysterious voice does not again speak. Least met one items. Black square link, please. Least. Please continue. Yeah. 20. After peering behind the boulder and finding no one there, you examine the pile of objects. As the voice stated, your weapons and several pieces of leather. Armor make up the small heap. You promptly take possession of your weapons. Hence, sometimes when you discover an item during your adventures, you will automatically acquire it. This is often the case for special items or items that serve a special purpose in a particular adventure. Item. Added short sword. Link view. Item. Added dagger. Nou, die hebben we dan Link weer. view. Hint, many of the Terug. items you'll discover during your adventures will require you to click on them in order to acquire them. Link take. Link leather boots common. Kijk, dus Link common, take. Link leather breastplate common. Link breastplate, take. common stuff laat ik een beetje liggen. Not wishing to remain here any longer than necessary, you begin following the stream north, hoping that before too long you'll come across the road mentioned to you by your unseen rescuer. Least met one items. Black square. I know least. Black square. Over het algemeen wil ik de common stuff een beetje laten liggen, tenzij het nog een extra goede functie heeft. After almost a mile, the stream bends to the west. You turn along with it and soon find yourself moving gradually uphill through a less tangled swath of forest. A mile after changing directions, the trees around you begin to thin out just as you near the top of a broad low escarpment. You carefully climb onto the top of the rocky shelf and are elated by the sight that greets your weary eyes. On the far side of the rise in the forest below, you spot a broad, well-worn road running north and south. Confident that you've at last found the road you learned about from your unknown ally, you start down the slope, thankful to have survived your first real brush with danger and more eager than ever to reach. Link Hockler. Least met one. Black square link, please. Least. Met one item. Please continue. 20. You arrive at the edge of the well-traveled road and find it deserted. After carefully surveying both lengths of the empty stretch, you turn and make your way north, crossing a well-maintained bridge that spans a small stream. Past the bridge, the road widens into a broad tree-lined lane that runs between a sprawling mill and a flourishing orchard, the first signs of human habitation you've seen over the last few days. As the last of the orchard disappears behind you, the lane opens onto a wide stony track that gradually descends to meet a huddled collection of wood and stone structures framed on three sides by the encroaching arms of the surrounding forest. It's your first glimpse of the village of Hockler. Least met one items. Black square link, please. Least met one items. Please continue. Thank you for supporting SRYTH trademark. We're honored to have you as a member of the Adventurers Guild. Please be sure to visit the windowless building with a blue door in Hockler Talinus or Trithic to receive a special bonus for having upgraded this character to Adventurers Guild status. Visit link, please continue. Oké, dat is dus alleen een stukje tekst die je alleen krijgt als je Adventure Guild bent. Als je gratis bent, dan krijg je dit stukje tekst niet van zo net. Nou, laten we hier nog even kijken door de stad om te kijken wat er is. In de volgende video gaan we uiteraard in grote detail op Hockler in. You're in Hockler, a small settlement nestled against the eastern flank of the Linkhart Hills. In southwest Linktisau, the inhabitants of Hockler, mostly farmers and woodcutters, have long enjoyed a prosperity born out of a fruitful commerce with cities like Link Trithic, Link Talinus, and Link Merkspil. Oddly enough Dus en uiteraard ook namen die we in andere video's aan gaan doen, dus don't worry. Oddly enough, an unmistakable mood of gloom hangs over the thriving village. The people of Hockler seem anxious, even frightened about something. You learn that few of the settlement's residents remain willing to venture past the boundaries of the village. Least met one items. Black square link travel. Hier krijg je dan de verschillende opties die deze stad te bieden heeft. Black square link travel. Travel, dan kun je dus inderdaad naar verschillende regionen van de Kingdom of Tyza gaan. En dus ook verschillende settlements en eventueel ruïnes en steden en weet ik voor wat kunnen we hiermee aandoen. Daar gaan we meer op in de volgende video. Least met one items. Black square link, visit the shop of Earzing the Outfitter. Shop of Earzing the Outfitter, daar gaan we de volgende video ook op in. Least met one items.
Black square link seek out the source of a strange hum. Strange I hum. know least met one items. Black square link visit Herc's Mercantile. Herc's I know Mercantile. least met one items. Black square link visit the Hawkler Smithy. Hawkler Smithy. I know least met Black square link visit the Stoneback Tavern. Stoneback I Tavern. know least met Black square link visit the Hills Feed Inn. Hills Feed I Inn. know least met Black square link visit the Village Council building. Village Council I know Building. least met Black square link visit the stables. Stables. I know least met Black square link visit the church. Church. I know least met Black square link visit Diffuril's cabin. The Furious I Cabin. know least met Black square link visit Illumur the Sage. I know least met one Black square link approach your ragged peddler lurking about the village square. I know least met one items. Black square link explore the village of Hawkler. Explore the Village of Hawkler. Dan krijg je meestal iets van random encounters of events. I know least met one items. Black square link adventures for this location. Adventures for this location. Daar gaan we ook een volgende video naar kijken. Maar de volgende video heb ik al wat andere plannen staan. Dus deze houden we even warm. I know least met one items. Black square link the Proving Grounds adventures. Proving Grounds Adventures. Dat zijn ook een soort van mini-adventures. Ook verdeeld over verschillende hoofdstukken. Ook super leuk om te spelen. Black square link visit a windowless building with a blue door. Windowless building with a blue door. Access. I know least met one items. Black square link explore the realms at random. Explore the realms at random. Heb ik nooit echt geprobeerd. Kunnen we misschien nog een keer in een video doen. Least met one Black square link travel. Travel. Nou ja, daar zijn we weer terug eigenlijk. Black square link adventures recently here 20. Adventures recently here 20. Or something adventurous. Laten we ons nog even als een van als bonus hier een beginnetje maken met Earth in the Outfitter. Black square link visit the shop of your zing. Oké. We hebben alvast een klein stukje van Hawkler. 10,005 Yearsing's shop is small and cluttered with all manner of gear that an adventurer or a prospective adventurer might find useful. With walls up, Yearsing's shop is small and cluttered with all manner of gear that an adventurer or a prospective adventurer might find useful. Wooden shelves line the walls of this room, above which protrude the heads of several goblins, a pair of ogres, and the forest troll grim trophies from Yearsing's younger, more adventuresome days. Well, today is certainly a lucky one for you, says Yearsing as he walks out of a small room at the back of the shop. What did you say your name was? Nora Varian Gate, is it? Well, Nora Varian Gate, I've just the thing for you. Follow me and I'll show it to you. You follow the one-eyed Yearsing to the back of his shop and step into a small room even more cluttered than the main shop floor. Yearsing apologizes for the mess strewn from wall to wall and busies himself with gathering up several things from different piles located throughout the room. Just give me a minute, he says. I hadn't expected anyone quite this early. Least met one items. Black square link, please continue. Least met one items. Please continue. 10,000 after several minutes, Yearsing returns to the doorway where you've decided to stay put and presents you with a large collection of gear he's gathered out of the clutter that chokes the small room. There, have at it for what any of it's worth, he says, depositing the lot on the floor at your feet. I've washed my hands of all this and I'm closing up shop at the day's end. There aren't any more real adventurers in these parts, yourself quite excluded of course, and my few remaining years would be better spent in the cottage down in Durnzig. The missus is already there, mind you, and won't come back here, and she's quite right. I'm too old for this game. There have Yearsing game. There have at it all. Yearsing tells you to take whatever you like from the pile. You study the equipment lying at your feet for anything that might prove useful. Link take. Link spiked club common. Common. Link take. Link axe common. Axe common. Link spear common. Common. Link take. Link short sword common. Hebben we nou echt niks Link take. Link beters? dagger common. Link studded leather breastplate common. Link leather greaves common. Link take. Link leather helm common. Link take. Link leather gloves common. Link leather boots common. Link leather belt common. Link take. Least met one item. Gaan we nog meer dan genoeg vinden uiteindelijk? Link, please continue. Goed, nevermind, dan kijken we daar in een volgende video naar. 10,000. I can only wish you luck, says Yearsing after you thank him for his generosity and are preparing to set off on your way. The life of an adventurer is not to be envied, not these days. It's not like the days gone by when it was a thing of glory to return to your home with 3 goblin heads strapped to your back. Folks these days are content to sit by the fire sipping Link Palo. Palo is eigenlijk een beetje het nationale drankje, laat het maar zo zeggen. Forgetting that it takes fierce steel and hardened hands to hold back the tide of the wilds. I wish you well, my friend.
You thank your zing again and wish him luck and turns it before turning and making your way out of his shop. Least met one items. Black square link Please continue. En dan is er nog een hele belangrijke optie, want we zijn nu inderdaad in een stad. Dus je ziet hier bovenaan. Save one save. Dit is een save point. Verschillende locaties waar je eventueel op uitkomt. Sublocaties gedurende quests zijn soms een save point en soms ook niet. Dus maak hier wel gebruik van de save optie wanneer je kunt. Je hebt hier die buttons, heb je stats, items, skills, powers, die ADVS, rest, save. Druk we nou op enter, op die button. En dan is er 28M36 ago. Your game was last saved. Saving your game. Uiteraard. Je kan met de button dan nog een keer van bovenaf, dus Ctrl Home en dan Save Now. En dan weet je zeker dat je hem gesaved hebt. Your game has been saved. Please continue. En dan denk ik dat dit een aardig idee geeft van video nummer 1 van Sryth, die Age of Igtheon, de singleplayer browser game. In deze video hoop ik hiervoor dat ik je heb kunnen inspireren en heb kunnen laten zien dat Sryth, de Age of Igtheon, een relatief eenvoudig ontworpen browser game is, die toegankelijkheid en inclusiviteit hoog in het vaandel heeft. En ook inderdaad een zekere mate van diepgang en gedetailleerdheid als het gaat over de beschrijvingen in elk geval. Ik heb zelf het gevoel dat ik een boek aan het lezen ben. Hoewel ik een hele tijd niet ingelogd ben geweest op een van mijn characters, is het toch iedere keer weer een game waar ik toch weer naar terugkom. Omdat het toch iets heeft wat veel andere games niet hebben in elk geval. Uiteraard ook niet te verwarren met mijn andere Let's Play op mijn kanaal, de Let's Play The Kingdom of Loathing. Dat heeft natuurlijk ook wel goede beschrijvingen, maar Sryth die gaat daar net wat dieper op in over de storytelling aspect of the game. In de volgende video was ik van plan om wat meer van Hawklore te laten zien en diverse andere opties over traveling. En eventueel een eerste sidequest die we kunnen doen in elk geval. We gaan ook een aantal diverse items ophalen en we gaan alvast wat dingen regelen in een naburig stadje genaamd Dunsink. Dus mocht je eventueel op de hoogte willen blijven van deze video's, vergeet er vooral niet om op dat belletje te klikken. Of voor blindheidsgezienden, wat staat gelabeld als de abonneren knop. En vergeet ook vooral niet om je meldingen aan te zetten. Hoe dan ook, dames en heren, dat was het weer voor mij voor vandaag. Ik hoop jullie een leuke video te hebben bezorgd en ik hoop jullie uiteraard terug te zien bij de volgende video op mijn No Vision Gaming YouTube kanaal. Tot de volgende keer allemaal en ciao ciao, take care.